maken ook familiespeurtochten om de mensen met kinderen mee te krijgen ontwandelen. Die moeten onderweg een 20-tal vragen beantwoorden. Ook heel leuk voor gezinnen die dus kunnen gaan wandelen. Wat is eigenlijk die vak, Jos? Ja, ik ben 33 jaar muzikant geweest in een band, toetsenist. En, Was dat een bekende band? nou, wel verschillende Coverband, bands, hè? coverband. Ja. Oké. Maar we zeggen dan altijd, alle zalen waar geen dak op zit, heeft hij gespeeld. Ja. We speelden een dak trouwens. Ja. Ja, en toen wordt het wandelen steeds meer en toen ben ik daarmee gestopt en dan ben ik wandelen professioneel gaan doen. En volgens mij ben ik de enige beroepswandelaar in Nederland, want ik ken niemand anders wat dat fulltime deed. Dus, Dus de best voormalig toetsenist, de best beroepswandelaar, de best wandelridder, de best ontdekkingsreiziger, ook, pionier. Ja. pionier. Ja, ze kennen we nog wel even. Ja. Maar even door. het is de passie, hè. Dat, als je dat niet hebt voor het wandelen, dan Maar dan moest ik ook wel, dit best super fit, denk ik, of ben je niet? super fit. Ja, Ja. ja. Houdt hij dat pad. Heerlijk. En we genieten ook van de natuur, van alle nieuwe dingen. We komen vaak in de Ardennen en dan gaan ze de hoog en dan denk je, wat is dat nu weer? Ja. Dan komen ze in de tuin op, maar dat pad loopt toch door de tuin en zo gaat het. Ja. Wat, Neumens, ja, de Neums, de geeft nou een voorbeeld, maar wat heet. Kijk, daar is nou zoveel kilometers gewandeld, hè? Ja. Kind zich nog oprecht verrast weer door Zeker. plekjes. Ja, ja, Toch? ja. Ik hoef er nooit geweest zijn, want nu hoef hij ook wel een route uitzitten. Een stuk waar ik nog niet geweest ben in Duitsland. Want ze bezien vlak over de grens. Daar ben ik dan weer wauw geweest voor het natuurprogramma van L1. Nou, Ja. ik kan ik zeggen, daar kunnen ze echt hele leuke dingen tegen. Ja, dat hoop ik. Maar dat is voor dich nog onontgonnen gebied. Gedeeltelijk. Je hebt toch wel verschillende, want we hebben ook het Zwalm-Nettetal, hebben we ook heel veel routes zien. Prachtig, hè? Van Bruggen. En, ja. heel mooi. Ja. Maar toch kunnen ze wel op bepaalde andere stukjes, dat hebben we nog niet. Dus dan gaan we daar eens kijken. En ja, dan maak je weer mooie foto's. En we hebben een nieuwsbrief, gaat elke week naar al die duizenden wandelaars. Met die 2 nieuwe wandelingen. Maar er staan reacties, foto's van de mensen in. Dus het leeft heel erg onder de wandelaars, zeg maar. Heeft zich ook een partner? Ik heb een partner en die vindt dat ook heel leuk. Oh, gelukkig. Gelukkig, ja. Ja, maar soms krijgen we wel eens zo'n tips van mensen die zeggen, ga eens naar dat gebied. Want toen hij zo'n 1000 routes had, toen komt er iemand, kende je dat ook in Brabant doen? Dacht hij, wat willen we in Brabant Ja. maken? En die noemde op het gebied Campina. En bij Campina denk je eerder aan de zuivelfabriek. Ja. Ja, maar dat was een vennengebied Schitterend. en dat was zo mooi. Dus op een gegeven moment, hoeveel heb je nou in Ja, Brabant? een 180 routes. En ik zag, Je moet de hand gelopen. ik zag een keer een foto, dat was in Adelante. En dat was een soort bos. En ik zeg, wat is dat? Ja, zegt die persoon die daar werkte, dat is het Hallerbos. Hadden we nog nooit van gehoord. Dat ligt ten zuiden van Brussel. Ja. En het Hallerbos is het enige oerbos in West-Europa. Dat is 2000 jaar oud. En nu in april, dan bloeien daar de boshyacinten. Miljoenen. En dan lijkt het net, zoals Vincent van Gogh, of die het hele bos heeft geschilderd. Er komen Amerikanen, er komen Japanners, die gaan daar naartoe. En ja, dat is iets unieks. En dat heeft, welke route is dat? Volgens mij 1820. Ja. Maar dan heb je dus, Ja, een ik ken, route waar 2000 nummers op de kop. waar je gewoon loopt. En dan kom je door dat bos, heb je ook anemoontjes, witte anemoontjes en zo. Ja. Ja, dat is fantastisch. En zo heeft hij dus soms een vondst gedaan, waar je zegt, ja jongens, dat is uniek om dat een keer te beleven. Ja, ik weet ook iets. Ik weet niet zo ver vandaan, weet ik ook een plek waar die boshyacinten bloeien. Ja. En dat is heel apart. En dan hoeft ze niet gans naar Brussel toe. Maar Oké. daar hebben we het nog, dadelijk nog even Oké. over. Want dan moet ik even opzoeken wat dat precies is. Oké, ja. Maar dat is ook zo'n geheimtype, Ja. is dat. Ja. Waar mensen op afkomen en daarna ook zeggen van wauw. Ja. Maar dat moest op het juiste moment zien, hè? Ja. Ja. Met de boshyacinten. Maar dat schrijven, dat is 1690 volgens mij. Oh ja, 16, nee. En, Ja. en dan heb je dus, hij zet dat dan erbij, dat je dan op dat moment daarheen Ja. moet gaan. Want het hele jaar kan een wandeling 4 keer anders zijn door de seizoenen. De Duitsers zeggen bijvoorbeeld de goldene oktober, dus dan heb je de herfstkleuren. Ja. En zo heb je in Duitsland Kaltwerter Heide, daar heb je de wilde narcissen bloeien.
Alleen maar daar. En, ja, dit is- Koudwetterheide, dat klinkt Koudwetterheide, dan ja. moest alleen naartoe met koud weer of zo. Ja, dan is Klinkt het ook koud, mooi. joh. Maar je Dat is moet ook gaan mooi. in de bloeitijd. Hey, en hè. wat is voormalig muzikant? Wat is die? Ik heb op een VMBO-school in Kerkrade gewerkt. Ik heb onder andere Duits gegeven. Ah, Want ik zag een keer dat hij schreef, je loopt ergens door het oerwoud, maar dat was met een H geschreven. Ik zeg, Jos, dat is toch iets anders. ja. Dan denken ze dat er de koekoeksklok hangt. hè. Ja. Aan iedere boom hangt een koekoeksklok. Ja. Ja, maar we hebben altijd plezier in het lopen. Ja, maar je deelt de passie voor het wandelen. Zeker. Maar als ze zo druk met elkaar op pad bent, dan moest ze toch ook wel persoonlijk een klik hebben. Of Ja, maar niet? we hebben altijd plezier. Precies. Ja? En het is al vaak, op een gegeven moment, ik zeg tegen Jos, zet eens op je site de anekdotes die we meemaken. Ja, we Want maken je komt zoveel, hè. wandelaars tegen en een keer zagen we de route van Jos. Ik zeg, goh, wat vind je van die routes? Die zijn fantastisch, zegt hij, die zijn fantastisch. En Jos heet Vlaslo, dat is een Poolse achternaam van zijn vader, heeft op de mijn gewerkt. Ja, zegt die man, we lopen alleen nog maar van die Polen het ijzer. Dat zegt hij, dat ben ik. Of Vlamingen. Dat die- zijn anekdotes. echt leuk. Vlamingen, dan zeg ik ben Jos van de site en die lopen ook al jaren. Oh, die vliegen, amai. Amai, dit is de Jos. Ja. Ja. En een Ja. keer, zelfs in Brabant, hè, was een man en een vrouw en dat was lekker weer. En die hadden dan een zinnetje, ja, zegt die man. Mijn vrouw zegt, vandaag is het mooi weer, zullen we een Josje gaan doen? Ja, dat zijn toch mooie uitdrukkingen. Ja, en Een heel, Josje. heel veel anekdotes op de site wat we allemaal metmaken. Of e-mails die we kregen van iemand die loopt door een wei met allemaal koilen. Die reageert aan een boze e-mail. Het zou wel fijn zijn als in elke kuil een vlaggetje kon zetten. Dan Ja. kunnen we er omheen lopen. Ja, kent ze antwoorden. Controleert je Of, dan iedere kent week je of die vlaggetjes aangeven- er nog stonden? Ik ben bang voor paarden. Kent je aangeven in de wei waar geen paarden stonden bij de route? Zo'n vragen kregen we allemaal. Ja, of goed. Antwoord ze altijd. Ik antwoord altijd. Ja. Maar Ja, ja. een leuk grapje was op een gegeven moment, omdat hij heel precies schrijft als er een 3-sprong is of 4-sprong, bijvoorbeeld bij het Witte Kruis of bij de bankje. Dan zegt een vrouw, ik kan die route zo goed volgen, ik heb alleen een beetje moeite in het bos met de ijsprong. Ja. In plaats van ijsplitsing. Ja. Maar dat soort dingen maak je mee. Ja. Oh, een heleboel anekdotes. Maar hij heeft ook, zeg maar, degene die de routes... Maar die halen die ook de site? Dat soort anekdotes? Ja, Ja, die die zetten stonden we erbij, allemaal op. ja. Die stonden Maar wel allemaal geen op. namen natuurlijk. Nee. Maar gewoon voor te lachen. Ja. Eigenlijk had ik dat vroeger ook. Want als ik in de klas een leuke opmerking had of zo, dan had ik een schriftje en dat noemde ik uit het meesterlijke leven. En dan kwam dan die grap binnen. Ja. En onderweg geef je dan meestal een keertje zo en dan vroeg je, wandelt u graag? Dan zei de man, nee, maar dan ben ik weg bij de vrouw. Zo gaat het. Ja, nou gelukkig dat teampartner dat die Geer met ik mij wandelt Ja, die en niet wandelt eens kon rennen. Niet van rennen. Ja, Want ik denk best veel weg. ja, 2 keer per week ben ik weg. En wat doet ze de rest van de week? Ja, werken eraan. Want alles moet uitgewerkt worden. Alle routes moeten actueel. Er komen zeker 50 meldingen per week voor routes veranderen. Ja. Dat is best veel werk. Maar dat staat allemaal actueel. Maar dankzij alle vrijwilligers die dus zijn Ja. aangesloten. Maar die hobby is dus die werk geworden. Ja, 2 man. keer. Eén keer in de muziek en 1 keer met het wandelen. Dus dat is ja, het mooiste wat er is. Toen stig je nog een jongske was, Ja. was ik toen ook al altijd boete? Want het moet ook ergens van afkomen. Ja, sowieso. Ik wil altijd boete spelen. Nooit ben, maar het wandelen is al vroeg begonnen eigenlijk. En met de bossen in. En, ja, en toen begon ik echt met buksjes te kopen. Maar dat klopte dan wel niet. Vroeger had ze de Alpenvrung, heette dat, hoekjes. En ik erger me er zo aan. Dan liep ze wel vast. Ik denk, dat moet anders kennen. Ja. En zo ben ik met die site begonnen. Nou, ik weet dat uit eigen ervaring dat als ze een route volgt of uit Ja. Ja. is gekozen, Ja, niks is zo irritant als dat die route niet klopt. klopt Ja. of niet goed is beschreven. Ja, ja. Dat is ja. Maar dat- kijk, daarom is het eigenlijk wandelgids. Op het moment dat je het leest, lijkt het net alsof je een gids, dat is Jos, bij je hebt.
en die precies zegt hoe je moet lopen. Dat gevoel dat je dan krijgt. Ja, want En die mevrouw liep het Pieterpad. En dan zei iemand een keer van het Pieterpad, je merkt dat elke stuk van het Pieterpad door een ander is geschreven. Maar al zijn routes zijn in dezelfde schrijfstijl. Ja, daarom noemen ze het ook Joskes, hè? ja, Het zijn Joskes. Josje lopen. Ja. Joskes. Maar dat is Ja. zo mooi dat je weet van, het klopt. Ja. En weet je wat ik ook mooi vind? Is Ja. dat eigenlijk zien wij gewoon een soort van vakbroeders onder elkaar, hè? Wij zien altijd ongeveer, maar Ja, jij veel ook. ook. Ja. We zijn altijd. Dat is een mooi zin. En dan hebben we even in de Ardennen, nu zijn we daarheen, dan zijn we weer in Vlaanderen. En de gekste namen van de dorpjes. Xende Lessen, Ja. vorige week Vliermaal Rood. Namen waar nog nooit in de mens van gehuurd heeft. De Zammelen. Ja, en dat is het leuke. Ja, mooi. En dan komt dat in de nieuwsbrief. Nee, Zammelen. En dan gaan de mensen daar naartoe.